ben gek op vogels, gek op vogeltellingen en ik ben gek op dit gebied. Dus ja, het is gewoon ook een dag, maar de Boortrode Deelen is in feite de mooiste dag van de maand. Het is de 100ste keer dat ik de Deel terug ging naar de boot om wettervogels te tellen. Dat doe ik altijd in de periode september tot en met april. Daar ben ik al jaar nog maar begonnen en ja, de 100ste keer, dus dat is wel een speciale telling eigenlijk. Gebieden als de Deel en de Oude Veen en de Snitse Mar, dat soort gebieden zijn Europees beschermd. Daardoor gaat dus loon de opdracht het Rijk om deze gebieden te volgen, de tastommen van de natuur te volgen. Zodat dat elke maand worden dit soort gebieden telt op wettervogels om te zien van hoe gaat het met bepaalde soorten. Een dag in de Deel is de mooiste dag van de maand.